Rugby in Westland. Een beeld dat je niet vaak ziet omdat er in deze gemeente helemaal geen rugbyclub is. Daar moet verandering in komen, vindt rugbyclub Hoek van Holland. En daarom is die vereniging gestart met het geven van clinics bij VV Naaldwijk. Ja, de sport zelf is eigenlijk mooi omdat het gaat echt om samenwerken, om kameraadschap. Een rugbyteam is gewoon een eenheid. En ze bewegen samen over het veld, helpen elkaar in de sport. En dat is denk ik wel het mooiste item wat rugby maakt. Natuurlijk, een teamsport doe je altijd samen. Maar hier heb je elkaar ook echt nodig. En sta je voor elkaar in het veld. Klinkt als kenmerken waar Westlanders voor staan. Daarom verbaasde me het eigenlijk dat deze sport nog niet in het Westland is. Echt dat... Toen ik het voor het eerst merkte, dacht ik van dat kan toch eigenlijk niet. Want de mentaliteit, ja, deze sport is daarvoor gemaakt. Ik vind het heel leuk, want ik ben ook een paar keer eerder geweest en dat vond ik ook heel leuk. Omdat mijn vader kijkt ook rugby en ik vind het gewoon leuk om ook te tackelen en gewoon overgooien. En lukt dat tackelen al een beetje? Ja, vorige keer zei de meester dat ik een perfecte tackle maakte. Er zijn inmiddels 3 clinics gegeven. Maar aankomende vrijdag komt er nog één. Dat is ook nodig om dan de eerste keuze te maken of we doorgaan. Want we zitten natuurlijk met aanmelden bij ons bij de bond. En ook sporters die nu bij andere verenigingen zitten, dat ze zich moeten afmelden. Dus we moeten snel duidelijkheid geven of dit jaar er al gestart wordt. De mensen die hier geweest zijn, die blijven komen. Dus wat dat betreft denk ik wel dat ze enthousiast ervoor zijn. Ja, we hebben wel echt het gevoel dat hier moet gewoon een vereniging komen. Dat is gewoon... Het hoort bij het Westland. Ja, het hoort bij het Westland. Ja. Dat is gewoon, en dat kan aanvullend ook, is het een prima sport om gewoon erbij te hebben ook. Dus als dit straks een echte vereniging hier wordt, ga je er dan ook op? Ja, want daarom wou ik ook de proeflessen doen, zodat ik er daarna op kon.